Dit hier geen admiraliteitsdagen, maar wel de weken van de admiraal. De komende 6 weekenden is er heel wat te belibben in de binnenstad van Dokkum. Maar hielendal ideaal is het net. Wij hier natuurlijk heel graag dienen wat we altijd kennen, maar op dit moment is het kinderen nog net wat we alweer willen, maar we gaan vooral zien wat er wolk in. De rode draad is dat er net podiumactiviteiten plaatsvinden kunnen. Dus net een heel soort mensen op één punt, op één moment. Dus spreiding is het credo eigenlijk. Dus we hadden de stad oprekt van het oosterbolwerk tot aan de oorkant van de stad. Dit hier dus ging er het podium met muziek, maar liet ze de activiteiten op meerdere locaties. Want hielendal niet waan wie voor de organisatie geen optie. We hebben een hele belangrijke ploeg met bedrijven die u sponsoren al 9 jaar lang. Die groep waar we iets aan en daar waar we echt bij elkaar houden. Meer dan 200 bedrijven uit Noord-Friesland en de rest van Nederland. We hebben 400 vrijwilligers. Die club waar we echt heel graag bij elkaar houden om volgend jaar, 2022, de 10e editie met elkaar weer mogelijk te maken. De organisatie hoopt de komende weken op mooi wat bezoekers. Als zal het vanwege de spreiding net gauw te druk worden in de stad. Normale admiraliteitsdagen dat het op 2 punten zich concentreert. Dat zal nou net gebeuren. Dus het zal echt, de hele stad zal gewoon gezellig wezen. Wij verwachten net dat er extreme pieken op bepaalde punten wezen zullen. Die stad had natuurlijk binnen die bolwerken heel wat mooie stretches om te beginnen. En daar zullen wij eigenlijk alles aan doen om het te spreiden. De weken van de admiraal zetten komend weekend uiteen. Op 2 en 3 oktober is het laatste weekend met activiteiten in Dokkum.